Goeiedag iedereen en welkom te Vogelwaarde, locatie Bossenstraat. Ik doe nu even een korte afstand naar Kloosterzande. In de ochtend zien natuurlijk wel de studenten hier die wachten op de bus. Hoofdzakelijke bestemming Terneuzen voor de school, natuurlijk ook wel Hulst, maar toch wel meer reizigers richting Terneuzen. En daar is de bus van Connection Lane 10. Hier zijn er nog werkzaamheden te Rapenburg, maar bon, met de fiets ga je overal door. Hè. Dat is hier wel tot 23/12, dus wel nog serieus lang, dat de weg dicht is. Dus ja, praktisch het einde van het jaar. Blijkbaar is de route nu wel open. In de ochtend zie ik wel wagens doorrijden, maar bon, in de dag heb je dan die werkzaamheden. Zo, ik zit Vogelwaarde via de Vogelweg, richting op nu van Hengstdijk.
En daar de connectionbus, de andere richting bestemming Hulst. Dus opnieuw via Hengstdijk, Kloosterzande, dus die moet een volledige tour doen. Dat is ook de reden dat het een lastige verbinding is, eenmaal per uur. Valt die bus uit, dan zit de volledige streek hier zonder openbaar vervoer. Hè. Dus in de dag kan je geen taxi opbellen, die haltetaxi werkt enkel op de avond of het moment dat er officieel geen bussen meer rijden. Dus dat er geen uurrooster is van bussen. Maar voor de rest is er geen bus, dan zie je automatisch, ja, ben je een uur kwijt en ook aan Huls busstation lastig dan om je overstap te nemen op de Flixbus van de lijn. Het is allemaal niet zo eenvoudig. Zo, Hengstdijk. Dus camping Oude Haven was ik net voorbij, dan hier camping De Vogel. Later op de dag heb je hier ook wel redelijk veel bezoekers. Hè. Ik zeg ook wel interessant voor een daguitstap hier bij deze camping. Ja, je hebt hier ook informatie over de prachtige fietsroutes. Hè. Hier ook het fietsnetwerk Zeeland. Dus momenteel mijn locatie Hengstdijk. Maar er is wel iets bijzonders nu hier. Ik had gelezen dat er een volledige leegstaande basisschool te koop is. Dus dat is ook iets dat je niet alle dagen hoort. Hier in Hengstdijk. Even kijken naar het adres. De Hengstdijkse Kerkstraat. Ik ga daar even naartoe fietsen. Even opzoeken hier. Even zoeken waar dat kan zijn. Hier ben ik praktisch aan de rand van Hengstdijk.
Dat zal vermoedelijk dat gebouw hier zijn. Ja, hier ben ik aan de Henksdijkse Kerkstraat, 4 kilometer van Kloosterzande. Aankomst, dat zal normaal gezien hier aan de linkerkant zijn. Even kijken. Ja, dat is hier de nummer 15. Het schoolpoortje. Ja, natuurlijk nu staat het wat in noodzaak voor tuinonderhoud. Ja.
Zo, ik vervolg mijn route naar Kloosterzande, dus mensen van de regio kennen het wel. Hier moet je dus altijd via Hengsdijk fietsen. Met de wagen kan je dus gewoon rechtdoor. Dan aankomst Kloosterzande. Natuurlijk wel groter dan Vogelwaarde. Heb je meer dan wel 3000 inwoners. Zou ik nog even moeten kijken. Maar bon, Vogelwaarde zit aan minder dan 2000. Hè.
Marijkeplein. Je hebt hier wel nog een lokale markt op woensdag. Ja, het is niet zo groot, maar het is ook wel praktisch. Dus hier kaasboer en aan de rechterkant heb je dus ook een visaanbod. Dat is ook wel interessant en ook markten zijn altijd wel goed, ook voor het sociaal contact, dat mensen buiten komen. Hè. Hey, dankjewel. Doei. Dus hier ook een plaatselijke zeevishandel. De Eendracht. Dat is ook wel nuttig, hè? Je stopt in je dorp. Bon, ik mis wel in Vogelwaarde, waarschijnlijk ook andere dorpen, de klassieke markten, dat men ze niet ziet, ja, laten we zeggen, in beweging iedere week. Je kan natuurlijk wel naar Hulst gaan of Terneuzen naar de centrale locatie, maar bon, het is ook wel gezellig nog altijd, die markten die aanwezig zijn in je eigen dorp. Hè. Dus je ziet hier wel duidelijk in Kloosterzande een rustige omgeving om te wonen, vlakbij het water. En bon, om naar Hulst te gaan, zit je ongeveer op dezelfde afstand. Hulst, Kloosterzande als Hulst Vogelwaarde. Het is in een andere hoek. Zo terug de Kloosterstraat. Hier kan je ook wel nog betaalbaar wonen.